Na bijkans 24 jaar heeft de Stichting Beheer en Exploitatie Crèches, SBEC, een opleiding verzorgd ten behoeve van het personeel van overheidscrèches. De opleiding is in samenwerking met de dienst Opleiding en Vorming, DOV, verzorgd. De diploma-uitreiking van 23 crèche-leidsters die de opleiding tot groepsleider hebben afgerond, heeft vanmorgen in het theologisch seminarie plaatsgevonden. De opleiding heeft 8 maanden geduurd. Opleidingscoördinator Angela Salmo vindt het een prestatie dat alle crèche-leidsters de opleiding hebben afgerond. We zijn gestart met 32 dames en allemaal hebben de eindstreep gehaald, ondanks de vele problemen, zegt Salmo. Ze typeert de geslaagden als doorzetters. En bovenal gedreven door de liefde voor het jonge kind. En tot slot wil ik zeggen, dames, maken jullie het verschil. Niet voor ons alleen, maar meer voor het kind. Gefeliciteerd. Dat was Angela Salmo, opleidingscoördinator van DOV. De Stichting Beheer en Exploitatie Crèches biedt opvang aan kinderen van 0 tot en met 6 jaar. Minister Christine Polak van SOSAVO zegt dat het ministerie zich de komende periode sterk zal maken om het personeel van de opvanginstellingen goed op te leiden. En te trainen om volgens de standaarden onze doelgroepen op te kunnen vangen en te begeleiden. Ook zal er gewerkt moeten worden aan de fysieke omstandigheden van de crèches en de peuterscholen. Vandaag vieren we samen het heugelijk feit dat 32 van de crèche-leidsters met succes de opleiding hebben afgerond. Het was geen gemakkelijke strijd, maar een oud spreekwoord zegt, je bent nooit te oud om te leren. En dat hebben deze dames zeker bewezen. U heeft slapeloze nachten gehad. Maar uiteindelijk, maar die slapeloze nachten hebben geleid dat u vandaag het diploma in ontvangst gaat nemen. Dat was Christine Polak, minister van Sociale Zaken en Volkshuisvesting, vanmorgen bij de diploma-uitreiking aan crèche-leidsters.